Welcome you in Asari. Remember, child to child. Wait a minute. John? Dat je niet gewoon simpel kan zeggen, ja, weet je, heb safe seks. Dat is het niet alleen. Je moet meisjes leren, vooral meisjes, want daarmee is denk ik, daar zit het grote probleem. Zorg er gewoon voor dat je nee kunt zeggen tegen een oudere man die seks met je wil. Zorg ervoor dat je op een andere manier brood op de plank kunt krijgen voor je broertjes en zusjes als je geen vader en moeder meer hebt. What she doing for a job? Ik was 14, maar wel, ik had een vriendje en we hadden echt vaste verkering en ik was aan de pil en ik heb een jaar gewacht en nou ja, ik heb daar echt over nagedacht. Maar hier ben je gewoon, 10 jaar oud en dan is het niet vrijwillig. Very bad to me. I'm still young and if I'm pregnant, I'll feel ashamed before my friends. What do you think about it when you're pregnant and young? Als je ze gewoon een vraag stelt, wat vind jij zelf erger? Vind je het erger om positief te zijn of om een kindje in je buik te hebben? En dat dan een kind in je buik erger is dan positief. Ja, dat vind ik echt wel heel heftig om te horen. Dan denk ik echt, oh my god. There's a cat. Yeah. We call it meat. And then mostly in the evening you find them begging money. Feit is met als je HIV positief bent, niemand ziet het hier. Als je het niet weet, dan zie je het niet, dan is het er niet. Dus hoef je het er niet over te hebben. Dus is er ook niets waar je voor hoeft te schamen. En daar begint het idee, je wilt het gewoon niet vertellen. Want als je het vertelt, en dat vertelt die vrouw gisteren ook in het gesprek, dan hoor je er niet meer bij. Niemand wil meer met je omgaan, niemand wil meer een relatie met je. Niemand wil meer naast je zitten in de kroeg en een gezellig drankje met je drinken. Dan hoor je er gewoon echt niet meer bij. En daarom wil een jonger meisje het daar gewoon niet over hebben. Kom! I am not forgotten. God knows my name, He knows my name. Bambolela, Bambolela, go down to Jesus. En dan denk ik, god, weet je, die kleine van mij heeft alles. Ik bedoel, ja. Kleertjes, er zit er een gat in de gooi in het weg. En dan denk ik, verdomme zeg. Ja, ik vind dat wel heel lastig om te zien. Ja, misschien is het ook omdat je zelf een kind hebt, dat je ineens het veel, veel, veel meer naar jezelf toetrekt. Ik weet het niet. In Dutch, ik ga. Ik ga. Naar school. Naar school. Chapa round kwa mwili, eh? They go round looking for jams. Piga simu. Na kwamba kuna yenu pia hizi vitu mnavuta hizi. Oh, yenu wanagalia. Unafuata the right way. Kizeni. Kila sini kwanza chuma. Ah, lakini ulize. Hey, tona ni kwa mbona. Sharp. So, wat ik mijn eigen dochter zou willen meegeven,
ook naar aanleiding van wat ik hier heb gezien, is dat iedereen gelijk is. Of je nou arm bent, geld van de wereld hebt, ziek bent of niet ziek bent, donker bent of blank bent, het maakt echt helemaal niet uit. En dat vind ik heel belangrijk. Maar ook dat ze voor zichzelf opkomt. To the right, to the right, to the right, to the left, to the left. What that one? To the right, to the right. To the left, what that one? What I do and I see can be to take responsibility. 1, 2, 3, and up, shake, shake it up. 1, 2, to a ski. Als er vroeger een leraar voor de klas staat met alleen maar informatie, weet je, it's boring, zo, je wil het niet horen. Maar als je dans gebruikt, muziek gebruikt, toneelstukjes gebruikt, dat is iets wat eigenlijk iedereen heel erg leuk vindt. En dan komt die boodschap gewoon aan, omdat iedereen luistert, iedereen zit in het verhaal, iedereen wil meedansen. Dus je leert op een hele positieve manier, een actieve manier, leer je mensen allerlei informatie te geven. En dat vind ik van Dance for Life zo goed. En dat zie je ook hier. Die meiden wilden niet stoppen met dansen. Vrouwen zijn degene die hier de cirkel kunnen doorbreken. Dat is heel duidelijk, want als je kijkt naar de mannen zeggen nee. De mannen zijn in charge, de mannen die bepalen. En dat moeten de vrouwen ook gaan doen. De vrouwen moeten ook nee kunnen gaan zeggen. De vrouwen moeten ook kunnen gaan bepalen. Moeten ook kunnen zeggen, joh, als jij niet aardig tegen mij doet, dan is daar het gat van de deur. Ik verdien mijn eigen geld, dus dan doe ik het zelf. Drum beat goes like, I say dance.